achter zitten twee motten in mijn oude jas. En die twee motten, die wonen er pas. Een hasje motten, en hoe noem ik hem? En hem noem ik Bas. Die dotter van motten in mijn oude jas. 7, 8, 9, 10. Voor het getrouwde dacht ik, meid, wat ben je mooi. En ik mag denken dat het allemaal van je eigen was. Met die mooie lange wimpers was je net een tovervee. En die hagelwitte tandjes als paals. Ik noem het even tot mijn assistente. Ik zet even het water bij u neer. Als ik u dan roep, neemt mijn assistente wel een beetje lang om te roepen. Weet je wat, dan kort ik het af. Mijn assistente, M.A., als ik de roep Ma, zou ik dan even mijn water kunnen brengen? Dan gaan we even oefenen, hè. Doe even net met iets anders bezig, ben met rekenen van de week. Nee, vind ik nergens voor nodig, rekenen. Ja, maar rekenen is toch heel erg belangrijk? Dat vind ik niet. Jeroen, rekenen is hartstikke belangrijk. Waarom dan? Als je boodschappen gaat doen, dan moet je toch weten hoeveel geld je uit kan geven? Nou, dat vind ik niet nodig. Hoezo niet? Ik dacht altijd alles. Oh! 10! Nee, als er 5 vliegen op tafel zitten en ik sla er 2 dood, hou je er 3 over. Nee, die 3 die vliegen weg, alleen die 2 doden liggen er nog. Ja, hè? Zit me als je goed, zit me als je goed. Vader gaat op stap, is een rochetje er, een sigaretje er. Vader gaat op stap, vader heeft vandaag. Je vraagt of ik nou had ik maar iemand om van te houden. Twee zachte armen om mij heen. Ik voel me zo verdomd alleen. Ja, applausje voor die twee. Ik ben een olifant. De ding ligt in een ledikant. Slurp die hand uit de bord. Nog meer? Ja, Corrie Konings, Litouwers hoor ik. Nou heeft Litouws heeft zo'n Amerikaans accent. Nou is er nog één met een Amerikaans accent. Ronitola. Pepermunt. Pepermunt. Karamel. Ananas. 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 Smaakt naar kersen. Sinaasappel. Sinaasappel. Cola. Pepermunt. Karamel. Karamel. Ananas. Ananas. Maar ik zeg er wel bij verboden vruchten. Verboden vruchten. Hé, dat is een buurjongen, Kees. Ja. Daar voetbal je toch altijd mee? Ja. Dat doe je ook niet meer, hè? Nee. Waarom niet? Nou, zou jij het leuk vinden dat hij altijd gemeen is? En altijd aan je haren trekt? Nee, dat zou ik niet leuk vinden. Nou, Kees ook niet. Oh! Toen ik jou uit het publiek naar voren haalde, dacht je, oh jee, als hij mij er maar niet kiest. Maar ik zag meteen al zo, die speelt aardig de show. Ja, natuurlijk! Ik ben een artiest! Ja, ze is gewoon de allergrootste. Ja, ik ben gewoon de allergrootste. Dames en heren, applaus voor de allergrootste lieve ster van vandaag. Hoge bomen nog zag staan. Was ik een kind, hoe kon ik weten dat dat voorgoed voorbij zou gaan?